Weinig mensen zijn er zich van bewust, maar heel wat projecten in onze provincie zijn gerealiseerd met de steun van Europa. Onze regio kan daardoor meer tijd en middelen spenderen aan domeinen als wetenschappelijk onderzoek, economische innovatie, milieu en toerisme. In onze provincie zitten 6000 jongeren zonder werk. Om dat aantal drastisch te verminderen, financierde Europa mee aan een werkinlevingstraject voor jongeren. Daarbij worden ze begeleid in de zoektocht naar een job door middel van oriëntering en competentieversterking. In Genk leren deze jongeren aan de hand van een spel welke hun kwaliteiten zijn. Ik weet nog niet heel belangrijk, maar dat is voor de magazinier ook heel belangrijk. Ik hoop dat je het eruit hebt genomen. Ze hebben vorige week gezien hoe ze ongeveer een motivatiebrief in elkaar moeten steken, wat heel erg moeilijk is voor iedereen. Vandaag gaan we het kwaliteitenspel doen. We moeten ze een beetje werken rond wat zijn mijn kwaliteiten, maar ook de anderen zeggen wat dat zijn of haar kwaliteiten zijn. Dus wat denk je dat een goede lasser nodig heeft? Wat heb je erop staan? Nieuwe dingen denken. Het grote doel uiteindelijk, want dat is wel heel belangrijk, is dat zij meer kennis krijgen van de arbeidsmarkt van vandaag. Dat ze ook weten welke vacatures zijn er vandaag. Maar vooral ook wat is realistisch voor mij op dit moment. En dan eigenlijk op die manier om de nodige competenties te ontwikkelen. Ook deze groep volgt in Genk een werkinlevingstraject voor jongeren. Robin is 21 en sinds een half jaar werkzoekend. De sessie die ik momenteel ben aan het volgen is sollicitatietraining. En dat houdt in dat we manieren leren van hoe dat we moeten solliciteren, wat het beste is. En over eerste indrukken hebben we ook veel geleerd nu, omdat dat meestal niet klopt. Dus dat je ook een goede eerste indruk moet maken op je werkgever. Hebben jullie al ooit van een doelstelling gehoord? Even op het moment dat ze zoiets hebben van oké, nu zijn we zelfstandig, dan stromen ze uit. Maar dat kan een jaar tot 1,5 jaar duren. Dus ons traject duurt maximaal 1,5 jaar. Europa zorgt dus voor een gedeeltelijke financiering van het project. En we zijn er dus heel blij mee natuurlijk dat we op die manier met Vlaamse middelen en Europese middelen dit project kunnen realiseren. Het is ook zo dat de provincie Limburg ons echt wel ondersteund heeft als VDAB om meerdere trajecten te kunnen realiseren voor jongeren. En daardoor zijn we er toch in geslaagd om voor 2 jaar om 500 jongeren de kans te geven om via zo'n project te werken aan die verschillende problematieken. De eerste resultaten van het werkinlevingstraject voor jongeren volgen midden 2015. Jongeren die vandaag een opleiding volgen komen morgen terecht op de arbeidsmarkt. Om hen daarop beter voor te bereiden werken ze in Hogeschool PXL met projectbureaus. Het projectenbureau is eigenlijk een portaal, een loket waar dat bedrijven, ondernemers hun vraag kunnen komen stellen, waarbij wij als klankbord functioneren en ook meteen proberen advies te geven. En na dat advies eigenlijk kijken welk project dat wij nog verder voor de ondernemer kunnen uitrollen in samenwerking met onderzoekers of studenten. Het project dat de studenten uitwerken geldt als een bachelorproef en biedt een werkbare oplossing voor de opdrachtgever. En nu ga ik die proberen te optimaliseren. En dan enkele labels toevoegen. Het is een distributiebedrijf van fruit en groenten. En ze hebben heel veel leeggoedbakken. Die bakken die komen nu binnen van hunzelf, ook van de klanten uit. Maar dat wordt allemaal gewoon op papier opgeschreven. En wij gaan er dan nu voor zorgen dat dat allemaal geëlektroniseerd wordt. Via de app dan kunnen ze dan ingeven van die klant heeft bijvoorbeeld zoveel beschadigde bakken binnengebracht. En dan kunnen ze daar rekening behouden bij facturatie eventueel. We hebben op die 2,5 jaar projectduur ongeveer een 140-tal vragen uit alle hoeken gekregen. En van die 140 vragen hebben wij een 120-tal vragen concreet kunnen verder helpen. Maar het kan ook zijn dat we extern doorverwijzen. Als wij van mening zijn dat we de opdracht zelf niet aankunnen, maar een andere partij kennen in ons netwerk die beter aan de slag kan gaan, doen we een kwalitatieve doorverwijzing. Het is een leuk initiatief, omdat je eigenlijk toch wel in de bedrijfswereld terechtkomt ook. Naast de stage is dat ook wel, je gaat een applicatie maken, je gaat zelfstandig leren werken. Je werkt leert in groep werken, dus in team. Behalve bijdragen aan de goesting in leren en werken, zoals hier aan de hogeschool, en de werkinlevingstrajecten investeert Europa mee aan het nieuwe Centrum voor Volwassenenonderwijs in Heuzenzolder. Onthaasten en bezinnen, dat doen we in de volgende aflevering. Die draait rond de rol van Europa in de Limburgse cultuurbeleving.